Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson V11. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Heb je ook het probleem dat je Dyson V11 een vreemd geluid maakt? Dit kan verschillende oorzaken hebben, zoals een verstopping of een defect onderdeel. Als je dit probleem negeert, kan het leiden tot verdere schade aan je stofzuiger, waardoor een dure reparatie nodig kan zijn. Laten we nu aan de slag gaan met de reparatie. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een borstel voor het schoonmaken en eventueel een vervangend onderdeel nodig. Zorg ervoor dat je ook een veilige werkplek hebt. Begin met het uitschakelen van de Dyson V11 en haal de stekker uit het stopcontact. Vervolgens neem je de schroevendraaier en verwijder je de schroeven aan de onderkant van het apparaat. Wees voorzichtig en onthoud waar je elke schroef plaatst. Zodra de schroeven zijn verwijderd, kun je het deksel voorzichtig openen. Kijk nu goed naar de binnenkant van de stofzuiger. Het probleem kan vaak worden veroorzaakt door een verstopte luchtstroom of een defecte motor. Gebruik de borstel om eventuele opstoppingen te verwijderen. Als je de motor wilt controleren, zoek dan naar het onderdeel dat trilt of ongebruikelijke geluiden maakt. Verwijder de motor door de bevestigingsschroeven los te draaien en deze voorzichtig uit het apparaat te trekken. Let op dat je geen andere componenten beschadigt. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Plaats de nieuwe motor terug in het apparaat en draai de schroeven stevig aan. Vergeet niet om alle kabels weer aan te sluiten voordat je het deksel weer sluit. Controleer of alles goed vastzit en sluit het deksel met de schroeven die je eerder hebt verwijderd. Test de stofzuiger door hem weer in te schakelen en let op of het vreemde geluid is verdwenen. Voorkomen is beter dan genezen. Zorg ervoor dat je regelmatig je Dyson V11 schoonmaakt en controleert op verstoppingen. Dit helpt om toekomstige problemen te voorkomen en verlengt de levensduur van je apparaat. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.